Lieselotte Hogeveen had een dochter van 9 jaar met een autistische beheining. Taxibedrijf Bijmers bracht haar altijd naar Squalle, maar is failliet gang. En oernam trok VMNN uit Assen. Daardoor kan de tak om weken Samar een orenchauffeur voor de doorstaan. Soks kan grote gevolgen hebben. Mijn eigen dochter raakt vrij snel overstuur. Die is emotioneel heel erg, kan ze zich heel slecht uiten. Dat uit zich in huilen, agressief zijn. En in plaats van te zeggen van ik ben boos, ik voel me niet goed. Dat werkt enorm door. En dat werkt ook weer door op haar leren en kunnen op school. Vrouw Hogeveen en verskade orenarden vinden dat er te min omtingen is voor de gevolgen van een chauffeurswissel. Speciaal als het gaat om klanten die een beheining hebben. Om dat onder de aandacht te brengen, wonen ze demonstreren. Maar de directie van het Assen taxibedrijf vielde hem daardoor bedriegen. Hij wilde dan wel met ons persoonlijk een afspraak maken en erover praten. Maar ik vind het, op zich was dat wel heel vreemd dat hij zich daardoor bedreigd zou voelen. Na een peteer met VMNN binnen er wel tassissingsdien. Dat de nieuwe chauffeurs op de routes dit weekend zich nog persoonlijk komen voorstellen aan de kinderen en de ouders met een brief en een foto van de chauffeur erop. Als de nieuwe chauffeur dat niet wil doen, hij niet op die route mag rijden. De dochter van vrouw Hogeveen had voor de eerste taxichauffeur die ze bij Bijmers ook hier. Maar de zwaar gebleven. Ik denk dat er heel veel ouders zijn die met hetzelfde probleem zitten. En ook ouders waarvan ik nu al weet van wie hun chauffeur niet blijft. En dat is, die hebben thuis ook wel al problemen met hun kind. Die daar niet mee om kan gaan. En dat is heel moeilijk.